Het voordeel van gewiekste Hollanders is dat ze ook altijd met een oplossing komen. Dus de installaties en al diverse aanpassingen die we gedaan hebben door de tijd zijn eigenlijk vrij vlot verlopen. Welkom bij Aveno. Aveno staat voor alle vetten en oliën en sinds 2004 zijn wij eigenlijk een productiebedrijf in het afvullen van plantaardige en dierlijke vetten en oliën. Het verpakkingsproces is eigenlijk de essentie in ons verhaal, omdat we natuurlijk in de hele keten van landbouwer of van boer tot bord, laat ons zeggen, een schakeltje zijn waarbij wij na de raffinage komen. Dus wij kopen bulktankwagens grondstoffen aan die wij dan gaan verpakken. Dus verpakken is eigenlijk onze core business. Onze productie start op maandag om 5 uur en loopt door tot vrijdagavond. Dus betrouwbaarheid is voor ons een belangrijk aspect uiteraard. En tot nu toe blijven we nog altijd mooi doorkachelen, zelfs na 3,5 miljoen doosjes per machine. Waar we tegenaan liepen bij de start van ons productieproces was eigenlijk de plaats en de locatie. Het was een oud gebouw met heel veel niveauverschillen. En toen hebben we samen met de jongens van Niverplast toch wel mooie oplossingen uitgewerkt, ook voor het aftransport en eigenlijk het geheel toch in de ruimte geplaatst te krijgen. We zijn eigenlijk begonnen met manueel echt nog zakjes te plaatsen en zo is het volume gegroeid en zo is het productieproces verder geoptimaliseerd en toen zijn de Niverplast zakkenplaatsers gekomen. Ondertussen hebben we er 3 staan van de Combiplast. Tegelijkertijd hebben we ook de activiteiten van een collega in de sector overgenomen, maar er bleken ook al 2 Niverplastmachines te staan. Dus ja, plots hadden we 1 productielijn en dan kregen we een tweede productielijn erbij. Maar er zat een heel verouderde afvalinstallatie tussen. En dan zijn we eigenlijk beginnen praten met Erwin dan voornamelijk en met Job, die ons fantastisch geholpen hebben. En zo hebben we samen eigenlijk de Olaf ontwikkeld. En hier staat dus de eerste gemaakte Niverplast Olaf. In het concept van de ontwikkeling van die afvalmachine was er nog geen naam bekend. Mijn kinderen noemen Oscar en Julien en omdat het toch voor hen is wat we allemaal doen, werd de machine hier 4OJ gedoopt. Later heeft Niverplast die naam niet weerhouden en is het de Olaf geworden. Weer een setje bij de collectie.